Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Gisteren is een einde gekomen aan een langlopende zaak op Curaçao die bekend staat onder de naam Zonnebloem. Het gaat om subsidiefraude van meer dan 700.000 gulden bij het Wit-Gele Kruis. De zaak gaat terug tot en met 2012. Gisteren werd bepaald dat de 4 verdachten niet langer als verdachten kunnen worden beschouwd en dat de zaak daarmee is opgeheven. De 4 reageerden heel emotioneel op de gebeurtenis omdat ze jarenlang naar eigen zeggen valselijk zijn beschuldigd. Het Openbaar Ministerie liet gisteren tijdens de behandeling van de zaak Zonnebloem in de rechtbank weten dat er geen enkele ruimte is voor twijfel. Er is geen enkel bewijs tegen de 4 verdachten. Ze werden beschuldigd van onder meer het vervalsen van documenten, misbruik van subsidies en het witwassen van geld bij het instituut Wit-Gele Kruis. Maar volgens de officier van justitie blijkt uit het dossier nergens dat er harde bewijzen zijn en daarom was er volgens hem ook maar 1 uitspraak, namelijk vrijspraak. Het Openbaar Ministerie betreurt de gang van zaken, zeker omdat het ook al zo lang speelt, de zaak Zonnebloem. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na e momento que você comini abo. De Curaçaose regering heroverweegt het openstellen van het uitgaansleven op Curaçao onder bepaalde regels. Dat zei minister-president Gilmar Pik-Pisas gisteren. Volgende week zal er overleg plaatsvinden met de eigenaren van uitgaansgelegenheden. Pisas deed gisteren tijdens de persconferentie van de overheid alvast een oproep aan iedereen in de uitgaanswereld om op elkaar te letten en ervoor te zorgen dat iedereen zich aan de regels houdt en dat er geen illegale feesten meer worden georganiseerd op Curaçao, aldus de minister-president. Minister-president Gilmar Pik-Pisas ging gisteren tijdens de persconferentie van de overheid in op de lastige situatie van het CMC-ziekenhuis. Er is geen geld meer op de begroting en daarom kan het ziekenhuis niet alle operaties meer verrichten. Verder zijn de werknemers uitgeput na 1,5 jaar strijd tegen COVID, aldus Pisas. Tijdens de persconferentie wilde hij een hart onder de riem steken vanwege hun harde werk in de afgelopen 1,5 jaar. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten heeft gisteren een position paper uitgebracht over dollarisatie. Daaruit komt naar voren dat dollarisatie geen wondermiddel is voor de economie van Curaçao en Sint Maarten. Veel landen in de wereld die zijn gedollariseerd hebben ook economische problemen. Volgens de Centrale Bank is er dan ook geen overtuigende directe noodzaak tot dollarisatie. Curaçao staat deze week stil bij 100 jaar georganiseerd voetbal. Gisteren werd er een boek uitgereikt aan voorzitter van de FFK, Shaheen El Hagen, over het voetbal op Curaçao tussen 1921 en 2021. Het is een dik boekwerk geworden en onder meer staan daarin de beste spelers die op Curaçao hebben gevoetbald in de afgelopen 100 jaar. Vandaag begint ook het toernooi tussen de selecties van Aruba, Bonaire en Curaçao.
De gezaghebber van Bonaire, Edison Reina, zei gisteren tijdens een speciale persconferentie dat de situatie rond corona op het eiland serieus is. In de afgelopen 2 weken zijn er 2 personen overleden die waren besmet met corona. Verder zei Edison Reina dat er op Bonaire op dit moment 120 actieve gevallen van COVID zijn en er is 1 persoon opgenomen in het ziekenhuis. Volgens Reina moet Bonaire er rekening mee houden dat ze in de toekomst patiënten naar ziekenhuizen buiten Bonaire moeten sturen, omdat er op het eiland niet de benodigde zorg kan worden geleverd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.